Wist ik even net wat ik zeg? Wij doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Allinne op een vrouwt? Vielst die wel eens allinne? En is dat dan een fijn gevoel of een vervelend gevoel? Beer Boeloe had een boek lezen dat gaat over een jonkje dat allinne op een vrouwt is. En daarom denkt er nou dat Sipke hem eenzaam vielt. Of misschien binnen er ook nog wel oren die het hier allinne binnen. Maar Sipke, het is vanzelfs heel mooi voor jou, dat is net eenzaam best. Maar er zullen greef een soort besten wezen die het harren wel heel eenzaam vielen. En die moeten wij helpen. Hoe is het zo zielig? Dat vindt Sipke ek. En te jaren zetten ze aan. Wij stellen we eerst eens in een beerboel. Misschien is Omke Willem wel heel eenzaam. Ik kan het nooit weten, Sipke. Dat ze rennen naar Omke Willem. Maar als ze daar aankomen, maakt Omke Willem laatje. Eenzaam, ik. Nee, zelfs al zoek het wollen. Het doet dit er altijd. Willem! Willem! De jerpels staan op de tafel, ja? Nou eerst even eten. Je het, jongens. Ik de maag is net eenzaam. Nee, gelukkig maar. Want ik zou ze net graag missen willen. Nou, dat klinkt net echt eenzaam en zielig. Hé, ontzien, hé. Nou, Omke Willem is hier en dan net zielig en al in een Sipke. Ja, wat moeten we nou doen? Ja, ik weet het echt niet, hè. Maar misschien ben er wel geen zielige besten beerboel. Zei Sipke. Nee. Maar dan had er een goed idee. Wij moeten een beest uitzoeken dat alleen wennet. Dan haast meer kans dat dat beest echt zielig is. Ja, dat klinkt goed, Sipke. Maar, dan weerst ik net zielig en dags ik alleenig. Beer Boeloe vindt het nou alle keer viesten te ingewikkeld worden. Hoi jongens, hoi. Wat steem je te niksen? Daar heeft Wieke al. En die wen het alleen. Nou kunnen ze het haar voortvregen. Best toch ik eenzaam, liek als Remy Wieke? En zielig, netro? Vreeg het Beer Boeloe haar. Maar wat zal ik van die? Maar hij had zijn zin er net al met je kind of Wieke roept. Eenzaam? Ik? Nee, waarom zou ik eenzaam wezen? Ik ga Jim anders. En ik kan mooi schilderen. En soms lees ik een mooi boek of zo. Maar Wieke, Zei Sipke dan. waar moeten wij dan helpen? Dit hier eenzaam is en hier alleen. Daar moet Wieke even aan nadenken. Eenzaam. En alleen, hè? Eens even denken. Ja, ik denk dat ik het weet. Melle de Mol. Die liet het mij heel eenzaam. En hij zucht ook nog zo in. Nee, Melle is vast heel zielig. Beer Boeloe is daar net wis van. Melle? Nou, dat weet ik net. Hij is altijd goed te spreken en zo. Nee. Dus wat vind je, Sipke? Tja, wat zou Sipke daarvan vinden?
En Do? Wat denkst du daarvan? Mooi. Maar afwacht. En voor rust lekker